vehicle. Just so close, no matter how far. Couldn't be much more from me. No, never cared for. Never cared for one me. Roll back I'm near my soul. You shares it for some reason I can't explain. I know St. Peter will call. That was me. About the things we've gone to. Now it's history. I've played all night. The winner takes it. Minuten van Sikkel werkt 5-0, Simon werkt 5-1, Hexel werkt 2 en Murk werkt 4-0. Het gaat hartstikke winnaar, Inge Manderen, Israël, Olympische Lekkers.
Er is nog een relatie met de AFK Martinez met 10-9. Ja, we gaan in de instellingen nog heel wat. We hebben geen staan zien naar de volgende keer. Geef hem nog een dames en applaus. Kom op. Hielke. En Friso.
Thank you.